Fancy Janko, Pieter en Rising Star. Ja, die hier zit wel goed. Sjors. Sjors heeft de allermooiste naam op de dag. En die gaat die nou afschreeuwen. Echt hier? Ja. Nou, oké, zullen we dat even doen? Is dat leuk? Oké. Zet maar mooi in. Dankjewel. Wemmy. Sayette Sjors zijn vrouw. Maar die is net meer. Helaas. Dus wij vonden dat wel een mooie naam om sowieso op het bord te schreeuwen. Wie weet. Ja. Oh, daar heeft een lijstje. Want er weer een paar YouTubers natuurlijk weer reacties jong hebben op de video. Maar de oproep van kom met naam. Ja, En we hebben een mailtje gehad van meisken. mailtjes. Dus die namen pakken we erbij. Sarah en Zoe. In het Frieske alfabet van namen, er zijn eigenlijk dus geen Frieske namen maar een X en ik net een Frieske namen maar een Z. Dus eigenlijk ben dat net echt Friese namen. Ik ben fantastisch vrienden. Maar ja, Carol, met die erbij? Natuurlijk. Ja. Dat wil je ook. Als ik een jonkje heb hier, dan heb ik Sander. Mijn S. Oh, Zelda vind ik leuk, want ik ben fan van Zelda. Van computerspeltjes Zelda. Samma? Ja, of Zelda maar eens uit. Nog maar zwemmen. Hoe kunnen we die nou vergeten? Yvonne natuurlijk. Maar ik ben er wel bij Sissa, we hebben al een Yvonne van de Goingamin, die staat al. Dus officieel moest die naam net nog een keer broeken. Maar we kennen wel een orennaam van Maartje natuurlijk. Yvonne Zelda. Zelda van de Goingamin. Dat we 2 namen dan. Dus daar hebben we wel wat in puzzelen. Yveske? Yveske natuurlijk. Yveske is mijn bijnaam. Voornaam natuurlijk. Ja. Zie van lekker. Zal ik wat opnemen? Dat is wel Ja. wat opschrijven. Ik ben daar net gescruisd. Z-I-F-F-O-R-A. Van. Oh, maar ik heb alleen een woord. Oh, ja. F. Van. Rising Star. Oh, fun fact, Yveske en Yvette zijn direct afgeleid van Yvonne. En wie, dat wordt bijna nooit meer gebruikt. W-I-T-E. En Yvonne een heel soort. Ik heb ooit een keer een hinderwin. Die heette Liat. Oh, Dat ik vind ik wel leuk. Ja. Dat denk ik nu dan. Als een vals is geboren worden, dan zie ik er wel een leuke naam uit.
dankzij hem. Toch? Helemaal leuk. Ja. Doei. Janne, best ontwan. Jenny. Frida. Yildo. Jacobien. Geertje. En Hester. Hallo? Hey. Wie is dat? Mathilde. Mathilde. Dit? Reine. Ja. Sanne. Ja. En Marije. En Marije. Ze zijn lekker in blubber omrollen in West. Doe maar. Doe dan. Doe maar. Geen zin meer. Ja. Mathilde. Het even lekker buiten watten. Ja, doe. Hier zit ik alweer op. En dit is Reina. Zo ik in. Hallo. Sally en Uniek. En dat is Rijntje.
denk dat dat Daisy is. Ik denk net dat ze me zeggen. Tja! Joehoe! Hop, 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 hop! Hop, hop, hop! Ja! Hop, hop, hop! Rijntje.